Hey, jullie vragen me veel. Manisha, hoe kan ik nou onderscheid maken tussen de stem van mijn ego en de stem van mijn ziel? En dat antwoord is eigenlijk heel simpel. Want de ziel is altijd liefdevol en heel correct. Dus die is heel kort, heel krachtig, heel... Zo is het. Maar die ego... Die heeft 100.000 verhalen en 100.000 scenario's. Ja, maar dit, ja, maar dat, ja, maar dit, ja, maar dat. Ja, hè? Dus de ego onderhandelt de hele tijd en saboteert de hele tijd. Terwijl de ziel, die is heel helder in dit is wat ik wil, dit is wat ik nodig heb. Dit is goed voor mij, dit is niet goed voor mij. Ja, dus hè, ik zeg, het klinkt heel simpel. Dus het is heel belangrijk voor ons om onderzoek te doen naar onszelf. Nou, als je mij vraagt hoe zit het nou allemaal in elkaar, hè, is hè, je wordt wakker, je bent je steeds meer bewust van, oh ja, ik ben eigenlijk veel meer dan alleen maar dit mens. En ik ben eigenlijk veel meer dan alleen maar dit denken en ik ben veel meer dan dit gevoel. Ik ben eigenlijk die ziel, ik ben een energie, ik ben eigenlijk liefde, ik ben eigenlijk licht. Ik ben hier op aarde om met een doel, met een missie, met een les... Maar wat maakt ons mensen nou zo uniek? En dat is onze intelligentie, dat is ons denken. En dat denken van ons kan dus alle kanten op. Hè, dat kunnen we programmeren alsof we getraumatiseerd zijn. Dat kunnen we programmeren in onwijze liefde. Dus dat kunnen we programmeren in angst. Dat kunnen we programmeren in haat. Dat kunnen we programmeren in liefde, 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 liefde. Dat is waar we naartoe willen. Want waarom willen we daar eigenlijk naartoe? Want als je dus liefdevolle, positieve gedachten hebt, dan resoneer je enorm met die ziel. Dus die ziel communiceert dan de hele tijd heel simpel met jou. Dus het is essentieel in het spirituele werk om dat denken dus compleet te begrijpen. Hoe denk jij? En als jij jezelf begrijpt en inzicht hebt in, oh ja, wacht even, nu onderhandel ik, nu saboteer ik, nu is dit mijn kindstuk, dit is nu mijn superioriteit, nu ga ik in macht zitten. Dus doorhebben, hey, hoe werkt dat denken nou, wat doe ik daar nou mee? Want je hoort al je hele leven, zit daar zo'n andere stem, zo'n ander gevoel wat er zo eigenlijk doorgaat. Dat is een beetje zo, ja, echt heel chill. Hé, hey, joh, maak je geen zorgen. En alles komt goed. En vertrouw maar. En leun me achterover. En dit is wat ik nodig heb. Hè? Dit is wat jij nodig hebt. Dit is wat jij wil. Dit is hoe wij samen kunnen werken. Dus vraag 2. Hoe kan ik beter samenwerken met mijn hogere zelf of met mijn ziel? Nou, 1. Ga mediteren. Ga dus doorkrijgen als je mediteert van wat gebeurt er dus allemaal in mijn denken. En als dat denken, als daar geen vragen meer zijn en jij snapt jezelf, nou, dan ben je gewoon verbonden met je hoger zelf. Dan zeg je hoger zelf, he, ben je daar nu eindelijk? Ben je eindelijk nu klaar met die ruis in je hoofd? Ben je nu eindelijk klaar met die storing? Ja, hier ben ik. Joehoe, we gaan verder. Ik heb in een filmpje ook gezegd, weet je, dan zit je op die frequentie van hard rock de hele tijd. Ik zeg maar even, hè. En dan opeens zit je hier op de klassieke muziek, zo van... Hier ben je, hier ben ik. Oh, zo voelt het. Oh. Dus, stap 3... Hoe die communicatie dus met jezelf is grotendeels gewelddadig. En heel vaak in die communicatie ga je niet met jezelf in gesprek, want dan heb je zoiets van, nou, angst, nu moet je ophouden, nu vind ik het genoeg, nu moet je, hè, nu is het klaar. Of je gaat jezelf verdoven, hè, heel veel alcohol, drugs... focus op andere dingen om maar niet weer contact te maken met jezelf en het gevoel en alles wat er is. Dus we hebben vaak helemaal niet door dat we dus onderhandelen, dat we saboteren en wat we daar dus in doen. En daar moet dus allemaal bewustzijn op komen.
Bewustzijn op dat denken, bewustzijn op het voelen, bewustzijn op die interne communicatie, bewustzijn op de externe communicatie. Want als er bewustzijn zit op, hey, hoe communiceer ik met mezelf, dan komt er ook bewustzijn op, hey, hoe communiceer ik eigenlijk met mijn hogere zelf. Maar als hier geen bewustzijn op is en je bent maar bezig met dit, dat is moeilijk te, hè? Oh ja, maar, oh, hè? Dus deze communicatie is heel belangrijk. Deze kan je al heel goed horen. Maar waarom ben je nog niet in alignment? Hè? Waarom gebeurt het allemaal niet zoals jij dat wil? Waarom zitten nog steeds al die levenslessen? Nou ja, ik geloof dat we die levenslessen ons hele leven hebben hoor. Maar het hoeft niet zo ingewikkeld te zijn. Hè? Die zorgeloosheid kan daar zijn. De moeiteloosheid kan daar zijn. Als we gewoon in verbinding zijn, luisteren en volgen. Maar we kunnen dus alleen maar luisteren en volgen als je hart dus eigenlijk vrij is. En als jij niet meer zo ingewikkeld, ik noem maar even ingewikkeld, met jezelf in gesprek bent. Dus je werkt jezelf niet meer tegen. Ja, maar dit mag ik niet. Nee, maar dit is niet goed. Dus die oordelen hebben daarover. Nee, maar het moet zo. Nee, maar ik moet dit en dit en dit. Dat zijn al die, ik noem dat onderhandelen. En saboteren. Terwijl, het is al lang goed. Ja. Deze zegt alleen maar, joh, ik ben het toch? Zorg nou goed voor jezelf. Hè? Ik geef je al die beelden, al die plaatjes, al die herinneringen, al die symbolen, al het gevoel, al die cijfers, weet je wel. En dat is wat de ziel doet. Hoe communiceert die ziel met jou? Dat is vaak dus intern. Hè? Intern hoor je dingen. Intern kan je dingen zien door beelden, door plaatjes, door herinneringen, door symbolen binnen te krijgen, door dus die getallen de hele tijd te zien. Maar ook door te voelen. Dus het is heel common. Je zegt ook de hele tijd, hey, ik voel hartkloppingen, ik voel spanning, ik word boos, ik ben verdrietig, ik ben angstig. Maar ja, wat we dus doen met die angst, is die zetten we de hele tijd ook ervoor. Dus we gaan helemaal niet in gesprek met angst. We gaan niet in gesprek met boosheid. We gaan niet in gesprek met verdriet. Het is gewoon, hey, ik ben bang. Ja, ik ben boos. Ja, ik ben verdrietig. Nee, maar hoi. Oké, waarom ben ik nou boos? He, hoi, boosheid. Wat wil je mij vertellen? Boosheid, wil je mij in mijn kracht zetten? Wil je me laten voelen dat ik die power ben? He, die... He, verdriet, wat wil je? Ik moet mezelf troosten. Mezelf lief hebben. Respect hebben voor mezelf. He, en angst. Niet elke keer die angst weg. Die angst moet weg. Nee, hoi angst. Wat wil je me laten zien? Wat wil je me laten voelen? En dat is die liefdevolle communicatie. Dus daar bewustzijn op krijgen. Dus dat is even wat ik nu met je kan doen. Van, dus die stem van mijn ego. Ja, die is een beetje de boze stiefmoeder of boze stiefvader. Hè? Die is keer op keer jou aan het... En die ziel zegt eigenlijk... Nou, die doet ook een beetje zo. En die zegt, hou nou daar eens mee op en ga dit doen. Hè? Alleen, wacht even. En dan heel goed luisteren en heel goed voelen van... Oh ja, maar... Hou nou op met onderhandelen, want je weet het allemaal wel. Oh ja, hou nou op, want je kan jezelf gewoon vertrouwen. Oh ja. Dus hoe dat in jou werkt... En kijk, het werkt eigenlijk bij ons allemaal hetzelfde. Maar jij moet je eigen communicatie in je taal zien te vinden. Want die is voor jou uniek. Kijk, ik hoor heel veel dingen. Ik krijg heel veel beelden door. Ik heb hele sterke dromen. Maar dat is bij jou, misschien ben jij wel heel helder voelend. Misschien voel jij alles in je lichaam. He, en helderziend is niet meteen dat je alles kan zien. Maar dat zijn vaak dus... Oh ja, waarom denk ik nou hier aan? Of waarom komt dit nou binnen? Ik hoor opeens dat muziekje. He? Dus die ziel communiceert de hele dag met jou. En het is aan jou om dus niet te zeggen... Nou, wat stom. Of, he? Want we oordelen de hele tijd. Die ego gaat de hele tijd oordelen. Even kijken. Kan ik daar nog iets anders over zeggen? Ja, hè, dus dat duiveltje-engeltje verhaal. Duivel-engel, maar het is ook gewoon de stem van je hart, de stem van je intuïtie. Die is er dus de hele dag. Jij bent de hele dag verbonden met je ziel, met je hoger zelf. Dus ja, je kan gaan zitten mediteren. Dan kan je in contact komen. Maar je kan ook afwassen. Je kan ook fietsen. Je kan ook wandelen. He, dus in het hele dagelijks leven, dat zeggen ze ook, weet je, meditatie is een staat van zijn. Je komt in een staat van zijn waarin je gewoon in contact bent met jezelf. In contact bent met dus die hogere zelf. En daar hoef je eigenlijk helemaal geen moeite voor te doen.
Alleen we moeten doorhebben van, oh ja, hoe krijg ik nou controle over het denken? Ik noem het even controle, controle over het voelen. En dan is het gewoon ja, in gesprek met waarom denk ik zo? Waarom voel ik zo? Waarom negeer ik dit? Waarom duw ik dit nou weer weg? Waarom praat ik nou weer zo tegen mezelf? Dus heldere communicatie. Nou, dat is hoe ik werk. Dat is hoe het mij heeft geholpen. En wat ik al zeg, mijn hele leven was die stem er al. Dus ik kon daar gewoon wel op doorgaan. Dus laten we bij jou kijken, van hoe werkt het dan bij jou? Hè? En heb door wat de stemmen in je hoofd zijn. Dus schrijf dat op. Schrijf op voor jezelf, oh ja, dan ga ik dit doen. Oh, dit is oordelen. Oké, dat wist ik dus niet. Hè? Dus dat is ook fijn als iemand je daar weer kan helpen. Van, oh, ik ben nu aan het oordelen. Oh, ik ben nu aan het saboteren. Of ben ik nu nog aan het saboteren? Ik ben aan het manipuleren. Oh ja, ik weet het eigenlijk wel. Oh ja, het voelt eigenlijk wel goed. Oh, ik kan dit eigenlijk ook wel heel goed. Oh ja, ik kan die mensen heel goed aanvoelen, kan er doorheen kijken. Ja, maar die onzekerheid en dat vertrouwen, die liefde. Dus die twee gaan de hele tijd door elkaar. Ja, dat voor nu. Oké, stel me je vraag, hè? Dan kom ik erbij op terug.